skippen. Hey!
ontvangst in ons eigen dorp. Zusterverenigingen, Vuchten, Beek en vooral Hardeman Meijel. Obbing, de tweede plaats, helaas zijn ze met de bus al terug, want ze werden dan ook door hebben die ontvangen in Obbing. Aanterecht. Aanterecht, ja. We weten dat voor elke shot een druim is voor dat ding te werden. Dat gaat het om. We waren al heel blij geweest voor bij de eerste TM te komen, want dan kreeg ze een diploma. Maar na 2 runden zaten we al bij de eerste TM. En dan ging ze het weer verleggen naar de eerste 5. Dan ging ze het verleggen naar de eerste 3, want dan moesten op provinciehuis. Jongens, we gaan naar provinciehuis. We werden ontvangen door de gouverneur en we hebben de burgemeester en Pieter noemen we dan met thuis. Voor veel mensen staan die jongens die dit voor ik bekend zijn. En dan wil ik zich even stuk voor stuk voorstellen. Eén wat al 40 jaar bij de heroprichting is erbij geweest, Han van Beek. Dat is onze vooropshot en de vaandeldrager. Als tweede shot, John Knoors. Derde shot is onze tambometer. Ik denk dat het wel een paar lui met boord kennen, maar het zullen ze niet allemaal zijn. Timothy Jansen. Dan gaat het nu echt losbreken, want dat is de ontdekking van het seizoen geweest. Coming man. Het is het derde bondfeest voor de wel op shot. Het derde mensen. Het 2 bondfeesten geschoten en nu trouwen Limburg. Ik heb die vrijdag opgebeld, Luc. Wil ze doen? Het was heel enthousiast, 6 jaar. Mensen, een 4e shot voor ons. Luc! Dan kregen we een oud bordenaar, de ook bij de oprichting van de shotterie was 40 jaar geleden. En een van de grote drijvende krachten achter ons. Hij woonde weer met het hart voornamelijk dat hij Rob Duis. En onze achterop shot. Dat zal ook niet zo heel bekend zijn in Boor. Maar in de schutterswereld is dat een hele grote man. Zijn pap dat was een kanjer. En hij heeft die eigenschap overgenomen. Hij heeft ons het zitten geleerd. Hij heeft ons bijgebracht. Hij heeft ons geleerd te rust te houden. Hij heeft ons geleerd te kijken wat we moesten doen, maar ook vooral wat we niet moesten doen. Ik durf rustig te zeggen, op deze plaats, we hebben het overles te danken aan ene man. En dat is onze 6 achterop shot, Hans Akkerman. Zo, dat zijn geen onbekende meer in de. Maar ik zeg, we zijn met zoveel mensen gekomen. Je laat ik dadelijk al allemaal inschrijven als vrijwilliger. En nu zeker ik straks wat groot te dan geef ik nu even aan de vereniging die de hebben afgestangen. Dat is de voorzitter van de schutterij. Moet ik dat? Willy Broders, want ik zit er ook met een oor. Uit Meijel. Ja. Doe het even deze kant uit, want Ja, dat is dan natuurlijk dat de kanjers. de mannen, hè? Ja. Wij hebben hetzelfde gevoel wat jullie nou meemaken, hebben wij 3 jaar geleden meemaken in Meijel. Dat is iets heel speciaals, dat ga ik jullie ook nooit meer vergeten. En ik zou bij jullie sowieso zeggen, ga er de eerste dagen eens gewoon van genieten. Want daarna heb je er geen tijd meer voor. Onthoud dat goed, wij hebben er 3 jaar voor moeten doen. Helaas was dat zo, nooit gedwongen door corona. Maar wij hebben wel altijd de moed proberen te houden, erin proberen te houden. En ja, die motivatie die moet je echt bij alle dorpelingen erin blijven houden. En dan weet ik zeker dat dat ook hier goed komt.
Ik ben heel blij dat we hem bij jullie over hebben mogen dragen. Doen hem. En je 3 jaar bij ons stond te pronken. Ik moet zeggen, met pijn in mijn hart heb ik hem wel af moeten staan. Maar ik gun het Olly echt van harte. Was ik jullie een mooie schutterij. Dankjewel. En dan zal ik jullie wel denken dat je er toch met een ruisdoos te houden. Hier zit in elk geval het eerste wat wij jullie even willen dragen om het volgend jaar hier in Boren een succes van te maken. Maar ik zal jullie beloven, er komen nog meerdere dozen van deze. En zoals ik in mei ook al zei, wij gaan er jullie zeker in helpen. Mochten er vragen zijn, mochten jullie hulp nodig hebben, wij staan altijd voor jullie klaar. Super. Want wat ik... Want wat ik in mei ook al zei, dit cultureel erfgoed, dat mag nooit verloren gaan. En daarom willen wij jullie die steun ook geven, dat wij dit vast blijven houden met z'n allen. Want er is niks anders als dit, met die ervaring, dat kan jullie nou echt ervaren, daar raak je jullie nooit meer kwijt wat er nou met jullie gebeurd is. Ik zou zeggen, geniet ervan, doe in het begin vooral rustig aan en vraag ons gewoon om raad als het nodig is. De officiële overdracht, die komt nog en dan werd er van het een en ander nog duidelijker uitgelegd. Ja. Maar ga er in elk geval met z'n allen van genieten, want tijdens een jaar lang gaan jullie dat met z'n allen doen, geloof mij. En de hele gemeenschap, niet alleen de schutterij, maar de hele gemeenschap werd hier beter van. Geloof mij. Ik wens jullie heel veel succes met de organisatie en ik zou zeggen, ga er een geweldig feest van maken. Proficiat! Mij ook bedankt. Het eerste is, zie je hebben ook 3 jaar hiervoor mogen doen, wat we dus in 1 jaar moeten gaan. Dat is sowieso het vlot. En daarvoor zullen we ook hulp en daar gaan we zeker gebruik van maken, zullen we heldenwerk hebben. En ik weet je, de schutterswereld zijn mensen, die helpen zich elkaar. Ja. En het gaat zeker terug goed. Dan wil ik nog 1 mensen vragen. Doen we binnen? Oké, dan sluiten we de tributen af. En dan gaan we naar binnen. En ik heb er ook gezegd, nou ik doe intekenen. Want het is, we zitten zo op de 1500 en dan zit je te laat. Abonneren. Succes. Ja.